Een bonte verzameling en kermisvierders trok maandag langs de Venraadse kroegen. En na een regenachtig weekend mocht de Venraadse kermis nu op iets zonniger weer rekenen. Gisteren dachten we echt van potverdorie, als wij morgen met 3900 kroegentochtgangers regen hebben, ja, dan wordt het een bittere pil. Maar we zijn echt heel erg blij en dankbaar dat we vandaag gewoon echt prachtig weer hebben. Ja, ja, je zegt al 3900 deelnemers. Is dat is volgens mij een toprecord, of niet? Ja, vorig jaar hadden wij 3199 kroegtochtgangers voor de kermis in Venray. Dus dat zijn er beduidend meer. En online zijn we uitverkocht en dat hadden we eigenlijk niet verwacht. Maar we hebben gelukkig genoeg t-shirts ingekocht en ook genoeg kaarten ingekocht. Want vorig jaar met carnaval waren we uitverkocht, dat wilden we eigenlijk voorkomen. Dus we hebben nog marge en ja, top dat het zo gelopen is. Ook voor iedereen, ook voor de kermisondernemers die vandaag gewoon heel veel klandizie gaan krijgen van de kroegtochtgangers. Maar ook voor de kroegen zelf die met de regen de afgelopen dagen gewoon wat verloren hebben, denk ik. Dus heel erg tof dat het zo gaat, ja. Hey, en de kroegentocht, wat is het succes? Wat was de basis? Ik denk de saamhorigheid. Ik denk als je meedoet, dan heb je allemaal hetzelfde aan. En heb je allemaal een shirtje waar je van denkt van, hé, ik hoor ergens bij. Ik denk dat het toch door de rustige opbouw, kijk, met 600 groeien, dat klinkt misschien veel, maar wij groeien elk jaar een beetje gestaag. Dus het is ook nog beheersbaar, maar beheersbaar voor iedereen. En de afgelopen jaren hebben we 0 incidenten gehad, dus helemaal niks. En we hopen ook dit jaar dat het gewoon heel erg gezellig blijft en iedereen lief is voor elkaar. Want dat was vorig jaar zo met de kermis en afgelopen jaar met carnaval was het zo dat het gewoon iedereen gewoon heel erg lief is voor elkaar. En ik denk lief zijn voor elkaar en dat het toch nog behapbaar is. Ik denk dat dat de sleutel is voor het succes, maar ook dat de kroegen gewoon een hele mooie sfeer neerzetten en DJ's neerzetten. Elke kroeg doet wat en dat is gewoon heel erg mooi. Ja, het is een heel kleurrijk spektakel, want ik zag dit jaar niet 1 kleur, maar... Ja, 6, 7 kleuren. De vraag is of we volgend jaar dat weer gaan doen, want de wachtrijen liepen wel wat op met het uitgiften van de shirts. Volgend jaar doen we waarschijnlijk maar 1 shirt. Maar we dachten, ja weet je, laten we dit jaar gewoon wat kleur erin gooien. Je gaat dadelijk op de foto's en in de beeld, ook in de Pelemaatschij laat ik foto's zien met heel veel kleur. En we wilden dat gewoon 1 jaar zo doen. Ja, dus volgend jaar weer terug naar de ene kleur. We gaan het er nog over hebben, maar we denken van wel. Zodat het behapbaar is voor zowel de organisatie en dat ook zeker voor de kroegentochtgangers de wachtrijen wat korter zijn. En hoe ziet de toekomst eruit van de kroegentocht? Met carnaval, met de kermis? Rustig bouwen, maar wel beheersbaar vanuit een goede organisatie en een goede samenspraak met de horecaondernemers en met de gemeente en met de handhavers, politie en dat soort zaken. Ja. Uiteraard doe jij dit niet alleen, want ik denk een hele crew aan vrijwilligers. Nou, dat valt wel mee. Joep Linsen, gewoon een kameraad van mij, die heeft een aantal jaren geleden gevraagd om mee te doen. Dus we doen de organisatie met z'n tweeën voor de horeca. Maar de horeca heeft natuurlijk veruit het meeste werk aan om dit gewoon in goede banen te leiden in de kroegen. En daarbij hebben we natuurlijk politie en dergelijke die dat gewoon in de gaten houden. Maar de afgelopen jaar is gewoon heel gezellig geweest en dat willen we vooral zo houden. Wanneer is de kroegentocht voor jou geslaagd? Als het gezellig blijft, zonder ruzie, met een mooi weer, geen regen vandaag, maar vooral gezellig, lief zijn voor elkaar en geen ruzie maken. Dan is het voor ons geslaagd.